Precies 75 jaar geleden was Zeeland het toneel van een grote en ingrijpende militaire operatie. De Slag om de Schelde. Vandaag het gat in de dijk van Westkapelle en de inundatie van Walcheren. De zuidkust van Walcheren is zwaar gefortificeerd. En Hitler had het eiland uitgeroepen tot Festung. Deze kustbatterijen moesten worden uitgeschakeld om de vrije vaart op Antwerpen mogelijk te maken. En daarom besluiten de geallieerden tot een hele rigoureuze maatregel. Op 3 oktober wordt de zeedijk bij Westkapelle gebombardeerd. En het doel wordt dan om het hele eiland onder water te zetten. We zijn hier in Koudekerke, het platteland van Walcheren, en daar staan ontzettend veel bunkers. Naast de kustbatterijen zijn deze bunkers in het polderland gemaakt. En ze vormen ook een linie ter verdediging van Vlissingen in de rug. Bestaande uit bunkers en een tankgracht, waarvoor gelegen mijnenvelden. Voor de geallieerden was het een groot probleem hoe ze dit moesten gaan innemen. In feite staat heel Walcheren vol met wapentuig, zoals op deze Duitse kaart te zien is. Ruim 300 bunkers, waarvan dus een groot deel in het land. En daaronder deze opmerkelijke bunker bij Abelen, onlangs teruggebracht in de originele staat, namelijk met de camouflage van destijds. Maar ook de kust wordt dus zwaar verdedigd. Tussen de bunkers liggen de stranden vol met versperringen en obstakels. Allemaal onderdeel van de Atlantikwall. Een verdedigingslijn van meer dan 5000 kilometer langs de kust. Van Noorwegen tot aan Zuid-Frankrijk. Walcheren was een fort met 300 bunkers en vele loopgraven, noem maar op, mijnenvelden. Zowel in de duinen als op het platteland. Hoe ga je zoiets veroveren? Generaal Simmons, de Canadese generaal, kwam op het idee om de Duitse bunkers en mijnenvelden uit te schakelen door het eiland onder water te zetten. Als Walcheren onder water zou staan, dan zouden de duinen, die bleven dan droog. Die zouden heel intensief gebombardeerd gaan worden, zodat eigenlijk de bezetting totaal murf was. En dan zou de landing plaatsvinden en de boel veroverd worden. Een totaal vernietigend concept. Het strategisch belang stond boven alles en de gevolgen voor de bevolking die speelden geen rol. Het idee is simpel, maar ook bijzonder. Want niet eerder in de militaire geschiedenis is inundatie als aanvalswapen gebruikt. Land onder water zetten doe je normaal om een gebied te verdedigen. Op 1 oktober 1944 geeft opperbevelhebber Eisenhower toestemming door het bombarderen van de dijken van Walcheren. Op de volgende dag worden de mensen gewaarschuwd door middel van pamfletten. Die worden uitgestrooid over Walcheren. Daarin worden ze gewaarschuwd voor een hevig en langdurig luchtbombardement en een eventuele overstroming. Ze worden geadviseerd om naar hoger gelegen gebieden te gaan of te evacueren van het eiland Walcheren. Nog geen 24 uur later kwamen er 250 bommenwerpers de kant van Westkapelle op om de dijk te bombarderen. Ze hebben zo'n 1200 ton aan bommen afgeworpen op de dijk en daarbij is een bres geslagen van zo'n 125 meter. Het effect ervan dat zien we hier. Dit is het gat in de dijk. De oude dijk die liep vroeger buitenom de paalhoofden. En we zien op het middelste strand in het water zien we nog een bunker, een Duitse bunker, en die lag vroeger aan de landzijde van het dorp. Tijdens het bombardement van Westkapelle zijn er 157 burgers omgekomen. Het grote drama in dat bombardement is Molen de Roos. Daarin hebben 47 mensen schuilgezocht en tijdens het bombardement is die ingestort en daar zijn 44 mensen in omgekomen.
Het leed is groot, maar het bombardement heeft voor de geallieerden niet het gewenste effect. Ze besluiten daarom meer dijken te bombarderen, waaronder op 7 oktober de Nollendijk bij Vlissingen. Dit zijn de bekende kreken. Ontstaan door de dijkbombardementen om Walcheren onder water te zetten. 80% van Walcheren kwam onder water te staan. Het werd een binnenzee waar eb en vloed was. Het water stroomde steeds door die geulen. Dat maakte dat die dijkgaten steeds groter werden. De materiële schade was enorm. Boerderijen, dorpen, huizen, alles kwam in het water te staan. Het aantal slachtoffers onder de bevolking, dat viel reuze mee. Het water kwam langzaam en mensen hebben allemaal tijdig veiligheid kunnen vinden. De vraag is of die inundatie effectief was. Een grotendeel van de bunkers die in het platteland stonden, die kwamen in het water staan, waren daarbij buiten gevecht gesteld. Dat was grandioos. Maar de kustbatterijen waar het eigenlijk om ging, die de Westerschelde beheersten, die bleven droog, hoog en droog. Waren met bombardementen niet uit te schakelen, konden alleen met aanval op de grond. Eigenlijk de grondaanval werd ook erg belemmerd door die inundatie. Dus eigenlijk denk ik dat de inundatie niet het gewenste effect had dat de geallieerden voor ogen hadden. Het heeft eerder iets nadelig gewerkt. De inundatie van Walcheren en zware bombardementen op de kustbatterijen slagen er echter niet in om de kanonnen uit te schakelen. Er moeten troepen aan land worden gebracht om de kustbatterijen te veroveren. En daarom start op 1 november 1944 operatie Infatuate, als Britse commando's aan land worden gezet in Vlissingen. Enkele uren na de landing in Vlissingen landen ook commando's bij Westkapelle. Dan volgt een korte maar hevige strijd om de Walcherse kustbatterijen.